zit ik bij mij in mijn huis. Het heeft toch een zin meer, dus ik zing nu de blues. Dus welkom in mijn binnen en we vallen zich hier toe. Elke nooit is welkom, dus nou gewoon de zoes. Toes bliep, ik denk er nooit aan. Toes bliep, ik gooi je van doen. Toes bliep, waar komt ze bij mij? Lekker roepen, lekker sting, lekker fantasie. Wie mogen er een feest van een wee, gewoon vreselijk de. Het is nog lang niet doen, het is nog nooit gebeurd. De kommer stroomt dat polder kreeg er nooit in meer bij. Vrouwen stond de duizend wel een stuk of 3. Wie zoekt vullen pussy toch een klote visie. Lekker roepen, lekker sting, lekker fantasie. Toes bliep, ik denk er nooit aan. Toes bliep, ik gooi je van doen. Toes bliep, waar komt u bij mij? Lekker roepen, lekker sting, lekker fantasie. De dag erdoor dan lig ik met een kortere bank. Blauw, mange slaap in pot van alcoholstank. Ik heb een korte run en alles al ik heb bek. Zo durf ik nooit meer, ja ik lig wel gek. Toes bliep, ik denk er nooit aan. Toes bliep, ik ga je wat doen. Toes bliep, waar komt u bij mij? Lekker roepen, lekker sting, lekker fantasie. Wie mocht er een feest van wie? Hoe vreselijk deur. Het is nog lang niet doen, het is nog nooit gebeurd. Toes bliep, ik denk er nooit aan. Toes bliep, ik ga je wat doen. Toes bliep, waar komt u bij mij? Lekker roepen, lekker sting, lekker fantasie. Dat is de voort er goed in. Ja. Ja, het is wel mooi. Dit is een nummer van Hal Gewoon Ger, of nee? Ja, 1993. November 1993 hebben we dat opgenomen. Ja. Ja. Maar dit is eigenlijk over Nightgear toesblieben, toch? Of hoor ik dat? Klopt. Ja. Maar doe best ja? Ja, tuurlijk. Waarom zoals ik toesblieb? Nee, ja. Zo is dat. Het was een nummer van de eerste CD. En dat was de eerste Groningstolige concept-CD. Dat ging een beetje over Loppersum, zeg maar. Oh, zo. Over de vijfde kolonne bij voetbal. De CD uit Het is niks, dump me. Stonden altijd langs het veld en hij zei altijd: het is niks, dump me. Ja. En slap ze in mijn koor en griep ze. En het wordt niks. En, nou ja. Ja. En dat was ook met dat toesblieben hetzelfde. Zo, we waren jong en wie wil nooit toesblieben? Wie wil naar de disco? Ja. Hoe gebeurt het? Ja. Dat is lang geleden. Dus ik dacht van nou, kijk maar of ik de tekst nog ken. Ja. Ah, het is lukt. Het is lukt, ja. Mooie trompet solo. Ja, ik wil net zeggen, dat is wel vrij uniek, hè. En die heurst ook eigenlijk nooit meer, hè. Nee. Wat vrouwen. Maar die toes, is dat wel Loppersum nou? Jazeker. Ja? 28 jaar. Ja. Dus, ja. Maar doe best van origine natuurlijk geen Groninger. Nee. Ik heb ook... dat speelt nou allemaal op televisie en in de media over racisme en discriminatie en zo. Ja. Ik durf wel te zeggen dat ik zo ongeveer de eerste blanke allochtoon van Loppersum was. Dus ik kwam hier nooit vandaan. Ja. En ik moest dus Gronings leren. Ja. En dat kon ik nooit. Maar ik weet nog wel. Ik kwam in de 5e klas hier op Legere School. Ja. En het eerste wat ik zei was, ik moest Boutmoedal. Ik zei van, is dat boek van Doe? Dat was ik nog wel, dat was mijn eerste Groningse zin. Is dit boek van Doe? Ja. Dat was kloor. Ja. Dus dan werd ik met enige regelmaat wel in elkaar getimmerd. Ja. Als Amsterdammer zijnde, wat ik al nooit was natuurlijk, maar het klonk net zo. Ja, alles in... Dan maakt wel van, met voetbal zat ik altijd op de bank en nooit omdat ik slecht was, want ik was natuurlijk fantastisch. Maar ik kwam nooit uit Groningen, zo was het gewoon. Ja. Dan ben ik van nood ben ik maar van SC Loppersum, ben ik naar LVC gewoon, dat was de zaterdag, of dan in Loppersum. En door speelde ik wel. Ja, dat was ook bijzonder, ja. Ja. Maar dat werd nooit meer van. De eerste 10 jaar was verschrikkelijk hier. Ja. Niet terug, ja.
Maar dat is allemaal goud kom. Oh, en jou is dat voor die, Are? Want doe best de andere kant ook. Ja, Best dat vanaf, lijkt andersom. vanaf die 20ste? Vanaf welke leeftijd bist je? Nee, het was alleen maar loder. Ik denk dat ik een jaar of 35 was. Oh, oké. Al. En ik ben de andere kant op gegaan. Ik ben van het Westkwartier naar Amsterdam gegaan. Dat Ja. had allemaal te maken met werk. Want ja, voor mij is in het noorden niet zo heel veel te krijgen. Nog steeds niet. En toen al helemaal niet. Ja. Dus ik heb een andere plek zoeken. En ik woon dus in Amsterdam al jaren. Ja. Dus al in Haarlem woont ook nog. Op een mooie plek om te bivakeren. Maar het is nou om nu of 20 Vlak Amsterdam. die vandaan. Ja. Maar hoe is dat in voor die? Want er is toen ook wel muiten had om die toes te vallen door? Nou, eigenlijk niet. Ik heb het over Noordocht, van wat is het dan? Maar kijk, ik mis wel de aansluiting met Groningen, zeg maar. Vooral qua tol, schrijverij en zo. Maar ja, thuis is voor mij niet zozeer mijn adres. Oké. Ik woon ergens, ik woon in Amsterdam, ik heb een adres. Maar ja, ik kan overal wonen in principe. Thuis is voor mij veel meer de mensen waar ik bij hoor, de mensen die me lief ben en de mensen die ik mis. Ja. En, ja, dat gevoel, die emotie kan je van overal kan je voelen. Ja. Dus dat leidt eraan. Want doe schrift nog wel half veel in het groen of zo, hè? Ja, behoorlijk wat eigenlijk. Ja. Ja. Ik heb vorig jaar nog 2 verholenbundeltjes uitgebracht met verholen in plat, in Groepskerks. Ja. En op 1 oor allemaal wel gebeurde, verholden ook nog. En veel van die spullen rond het dorp en zo. Ja. Dus ik gebruik mijn toon nog wel. Ja. Is toen ook een gedicht, ja, ik heb wel een paar van die lezen en dat gaat ook eigenlijk wel over het toesgeval. Ja, een gedicht dat hiet, ja, het is eigenlijk Nederlandstalig, maar in dialect is het eigenlijk hetzelfde. Dat die dan thuiskomen. En dat gebruik ik als ik wel eens optreed op een festival of zo. Dat is voor een liedje dichters achter elkaar. En op een gegeven moment ben je toe aan de beurt. En dan zegt ze van ja, de mensen zijn toch een beetje indut en zo langzamerhand. Van een hele reeks van gedichten. En je moet de kop erbij houden. En dan Ja. weet ik dat ik thuiskomen, dat is 4 regels. En dan begin ik dan met, en dan ben ze gelijk wakker. Thuiskomen. Aan het hek een uitkiekbordje. Voor de droom een zware tak. In de trapgat hangt een pabbe, jammer van zijn zondagspak. Doorbewust Die men hier in de ronde. Dus toen meer op een literaire hond. ja, als ik als eerste aan de beurt ben of zo, dat wil ik nog wel eens. Maar als er een hele rij dichters al Westen hebt, dan dat maakt allemaal aanspraak op je energieniveau. En Ja. als ik best begrijp met mensen soms wat induurt, dan denk ik van nou ja, we horen het wel, ik volgende gedicht wordt. En dan doe ik dit. En dan schrikken ze van, en dan is het verrekt, wat is dit? Ja. Ja, dan is de rest even uit beeld en dan kan ik de rest van mijn verhaal vertellen, of de rest van mijn repertoire brengen en dan is er wat meer aandacht voor. Het ultieme thuisgedicht is eigenlijk, vind ik, dat is een gedichtje, daar komt de bakker en de sloger in voor. En dat is eigenlijk gewoon een beetje woordspelerij, maar dat is eigenlijk mijn ultieme thuisgedicht. Ja. Mijn ultieme Ja, Thomas. Ja. gedicht dus doen, Ja. dat niet om reden. Ik kwam weer rond naar huis, ik was zo moger. Mijn moeder zei, doe vast host van een groot. Ze sprong voort op de fiets naar bakken Joger. Kwam weer met krentjesstut en appeltoort. Ik zei, ik wil ook wat hebben nog van de sloger. Want boersmos dreuge worst, door heb ik niet zin op zet. Door ging het weer heen, ons pabbe met ons droger. En daarom ben ik nou zo moddervet. Ja, en de bakker en de sloger, daar ben ik door nog mijn favoriete winkels zo'n beetje in Groepskerk als ik door ben. Want eigenlijk moet ik altijd even wat met hebben. Dus Ja. die heb ik ook met recht denk ik in het gedicht verwerkt. Maar wat is er nou, waar hebben ze door in Griepskerk en wat ze in Amsterdam na hebben? Ja, dan moest eigenlijk komen te proeven. En dan roerde ik bij aan boersmos dreuge worst. Echt fantastisch. Maar ook met andere producten hoor. Die wint heel veel prijzen op vakbeurzen en zo. Die ben heel goed. Ja. Bij Joger zou ik zeggen, probeer eens de kluunrolden. Die is nou eens aanskopen denk ik in de provincie Groningen. Maar die ben ook geweldig. Oké. Dus, Als ik er weer ben, dan ga ik zeker even langs. ja, moest doen. Moest doen. Ja. Dat is een mooi vinden. Ja. Dat is ook wat voor die ger, hè? Dreuge worst?
Ja, dreug was. Ja, du bent ook van de soep, vlees en puddingen en van alles. Oh ja, ja. Dus, Ja, dat klopt. dat is een Ja, tip. dat is soepvlees en pudding, dat is echt, dat is van hier. Tenminste, ja, dat klopt, ja. In din en ooit bord, hè? Ja, en dan, gadverdamme, dat was trouwens echt zo. Ja, en Airpods roet slikken en ja, ik er nou aan terugdenk, ja, dit is wel zo, ja. Ja, eerst de soep Maar erin. eerst bord leeg hebben. Ja, En er was een vla in, met die stukjes airpod. Gadverdamme, met je yoghurt erbij. ja. Ja, dat klopt, ja. Dankjewel. Dat is een trauma. Oh, ik dacht dat het door ook over ging. Soepvlees en pudding. Ja, het is het mooiste het gevuil van weer burgerlijkheid, zeg maar. Ja, Als je op zondags door de stroom loopt om 11:30, dan roekst de soep. Of was het wel? Of roekst broodjesvlees of zo. Of ja, naar de kerk en dan soepvlees en pudding. ja. Dat was het idee, zeg maar. Dus het gewoon echt het Durpse.